even pakken. Ik ben niet. Ik ga vanaf vroeger. Ja, je bent niet een opstelling. Ja, het is voor mij mijn zusje. Maar ik wil even de Sneeze Challenge gaan doen. Dat zoals ik altijd aan het doen ben. Maar ik kan de WhatsApp niet vinden. Dus die moet ik eerst gaan vinden. Vind ik misschien wel raar. Ik heb op de Sneeze Challenge gekeken net. En heel apart. Ik heb gekeken of het moest. Ik heb het zelf natuurlijk ook genomen. Toen dacht ik van, ja, bij mij werkt dat niet. Zoals als je die gezien hebt. Jammer dan. Maar toen dacht ik van, ja, bij mij werkt dat niet. Dus, zo vertelde iemand ook met wattenstokjes deed. Dus, waarom niet? Alleen, ik heb een probleem. Want ik heb geen wattenstokjes. Nou ja, het is bij mijn oma. En ik weet nooit wat meer. Nee. In the darkness. Ja. Wat stukje. Ik ga het hier doen. Wacht. Ik heb een wat stukje. Ik ga het doen. Het voelt best raar. Het voelt alsof nou ja. Het is gelukt. Vorige keer lukt. Ik ga verder. Oké, ik ga weer verder. Ik heb een nieuw wat stokje gepakt en ik ga naar voren. Ik dacht dat ik nog op je moest, maar... Het is heel vreemd. Schrok je helemaal rood. Waarom? Heb je slecht geweten? Waarom? Heb je slecht geweten? Hè? Doei!
je maar allemaal eens proberen met een stokje. Even zo neerzetten dat ik blijft staan. En het is best moeilijk. Ik heb ook eigenlijk niet, maar gewoon niet genoeg eigenlijk. Je kunt hier niet zo dik aan krijgen. Gewoon. Nog keer. Dit was mijn video. Ik hoop dat je hem leuk vond. Dit ga ik ook doen thuis bij mijn eigen. Maar nu ben ik het even op zijn idee aan het doen. Bye!